Pinkpop 92 was wel een soort van doorbraak. En dat jaar, dat is wel het kantelpunt geweest van Rowanese, denk ik. Dus het was er echt erop of eronder. Ik werkte in een bakkerij en ja, ik was jong, ik had nog eigenlijk niks te verliezen. En we hebben toen toch die keuze gemaakt van, door middel van keihard werken en veel spelen om ja, muzikant te worden. En ja, muzikant, het word je niet, dat ben je eigenlijk al. Ik heb ze gemist op Pinkpop. Ik ging elk jaar naar Pinkpop en volgens mij moest ik zelf spelen. En ik woonde toen in een kraakpand in Maastricht met 11 mensen. En die andere 10 die waren gegaan en die kwamen terug. Die gingen eigenlijk voor andere bands en die waren helemaal kapot van Rowanese. Die vertelden erover, dat moet je echt zien, weet je wel. Er zaten veel muzikanten tussen. Er zaten punkers bij, er zaten hippies bij, maar iedereen vond dat geweldig. Dus ja, toen werd dat de hele tijd bij ons in het pand gedraaid en toen was ik er wel gelijk kapot van. Ja.